En de eerste baby voor het jaar 2019 is geboren in het Zeelands Hospitaal. Een jongetje kwam omstreeks 12:30 ter wereld. Op 1 januari zijn er in totaal 13 baby's geboren in het Zeelands Hospitaal. In het diaconessenhuis werden 6 kindjes verwelkomd. En in het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, het Sint Vincentius Ziekenhuis en het Moongra Medisch Centrum te Nkeri werden elk 2 baby's geboren. Volgens Esther Daro, zij is hoofdverloskundige van het Zeelands Hospitaal, lijkt het jaar 2019 een vruchtbaar jaar te worden. 2945 hebben we mogen verwelkomen. Toch best wel, zeg maar, bijna 450 meer dan het jaar daarvoor. Dus we hebben een heel mooi jaar gehad. Want als de baby's zo komen, omdat het ons beroep is, ons vak, dan voelen we ons goed in. Dan voelen we ons goed in. Dan betekent dat we er zijn. En hoe was de voorbereiding om de eerste Surinamer voor het jaar 2019 te verwelkomen? Helemaal, want ik bedoel, de mensen die in de dienst waren, ik was natuurlijk thuis, maar on the phone met ze, om ze te vragen hoe is het daar, wat is de stand daar, met hoeveel zijn we geëindigd en tot hoeveel hebben we tot nu toe. Dus de voorbereiding was helemaal in place. Ik denk dat die mevrouw het ook zelf kan zeggen, want die mevrouw is gehaald met alle pijn. En het is heel vlot gegaan. Of vlotte partners hebben we gehad, vlotte bevalling hebben we gehad. Daro zegt verder dat de verloskundigen het afgelopen jaar hun handen vol hadden aan bevallingen. Volgens Jill Asawini, de moeder van het eerstgeboren kindje van dit jaar, was zij zeer verrast dat zij is bevallen op nieuwjaarsdag. Wij hadden onze handen vol, maar desondanks bleef het wel mooi. Maar natuurlijk, we zijn mensen. In dit beroep, dat maakt het een, zo innovatief, maar aan de andere kant, ja, spannend, want je blijft, elke bevalling is weer uniek en je wil dat altijd alles goed afloopt, maar natuurlijk hebben wij het niet in handen, want die grote man daarboven heeft ook zijn bedoelingen. Helaas hebben we toch best wel een kindersterfte gehad en helaas toch wel ook maternale. Daarmee bedoel ik dat er moeders zijn overleden. Mevrouw Asawini is de eerste baby gehad voor 2019. Wat betekent dat voor u? Hoe voelt u zich? Nou, ik voel me lekker. Had je het verwacht dat je rond dat tijd zou zijn? Nee, ik had het niet verwacht. Maar voor wanneer was je uitgerekend? 4 januari. Dus in principe had u baby haast om te komen. En wat heeft u gehad? Een jongen. En hoe heet hij? Hij heet Jamairo. En alles goed met Jamairo en moeder? Ja, mevrouw. Maken het goed. Hij maakt het goed. Jill Asawini, zij is moeder van de eerstgeboren baby in 2019. Het jongetje genaamd Jamairo is omstreeks 12:30 geboren in het Zeelands Hospitaal.